Ja, heb je aardig wat gewot hingen. Ja. Ja, je hangt het van alles. Ja. Je kunt van alles inkomen. Eén keer dan raal je er wat containers van de schip af en dan krijg je dit soort dingen op het stroom klingen. En dan was wel van die boeien, maar storm. Dan rijd je zo eens wat kwijt en die denkjes waar ze er niet springen als het schip vergeet. En je trekt een stukje wat. Maar alles wat hier in deze squadden hinget en light en stiet, dat heb je allemaal van het strand. Komt al je van het stroom. Ja, het is al je splinternij, hè. Dit is uit die containers van de sooi. Schoon. Ja. Petten en bloem. De bloem komt ook van het stroom. Je kan wel een winkel beginnen. Ja, maar daar had ik niks van. Kwartje, dit misschien wurg. Komt heel boven ter Schelling bij. Container met deze ding. Die is zo heel, maar schiemen en kook daar al over de zeebodem. Kist het hier een machine. Die ben uitslitten. Deze kabouter heeft al heel wat meemaken. Dat zijn echt zwemmers. En daar zit nog een papegaaiduiker stil te wachten op een stuk van het schip. Maar nou komen jo van Skier, maar we binnen hier in Ingwirm. Ja, Ingwirm, daar vinden ze het al maar allemaal wat was met die jaren allemaal. Dat ben jutters je vanzelf, hè? Want jo heb hier een soort van tweede huiske. Ja. Al dit geword heb je meenam op een boord van Skier hierheen. Ja, het is hier net heen speelt. Dus ik had wel meenemen moeten. Al die avond toen ik hierheen gegooid, ik wat achter een auto. En dat hang ik je dan weer ergens op. Dat ben heel wat autoritjes wist. Ja, elke week wel even 1 of 2 dagen. Maar ja, aan de andere kant, het is een nationale parkschip en ik hoor dit jaar ook net in de natuur te lezen, dus het had een dubbele functie. Dus als jo wat zien komt op het strand, dan moet het erbij. Ja, het is net alleen maar rommel op het stroom, maar die is juist een dolfijn. Ik ben meestal wel dieren, hè. Ze gaan op het stroom dieren. Ik kan niet tillen, zo zwier ben ze. En die oren, daar liet ik weer een partij stookolie-slachtoffers los. Dat is vroeger een hele protte stookolie op het stroom. Vogels. En die ben we schoonmaken. En dan krijgen ze een tweede kans in hun leven. En dat is met de zeehoen in mijn hele protorenbeestnek. Als ze in problemen zitten, dan helpen we ze wat. Maar jo hebt een soort beesten redden. Ja, hele protte. En je woont wat vertellen hoe die stikken hout look. Ja, nou, maatjes er maar eens precies zo. Ja, vind je dit mooi? Vind ik heel apart. En deze, ja, ik zou zeggen, dat is haast een soort paling worden. Had misschien vroeger een schipwest of een beam, ik weet het net. En dat is het monster van Loch Ness. Dat is het beste kind. Dat komt af en toe zo met de kop boven water en dat is hier op het stroom ongespeeld. Als je hier tussen rennen, ben je dan even bij de zee in gedachten? Ja, onder andere. Maar je hoort en daar maar net denken als je nou op het stroom bent, als je nou iets van dit soort dingen vindt. Dit is alweer van vroeger. En hoe ken dat? Ja, er wordt niks meer overboord gegooid. Dat is ten strengste verboden. Ik heb zelf ook wel varen, maar schepen, oorlogsschepen, het is ten strengste verboden iets overboord te gooien. Ook bij die cruiseschepen en zo. Dus dat is wel een goed ding. Ja, dat is natuurlijk. Het stroom is zo schoon als me kent. Ik kan net een luciferspreek meer vinden. Het hing je mooi net. Het is wel eens wat hoors dan bij de meeste boeren in Scoren. Er zijn nog meer boeren in Friesland die dit hebben.